Hallo en welkom bij de speluitleg van Maps of Mysterra. In Maps of Mysterra ben je een van de cartografen die vanaf het strand het eiland gaat verkennen en in kaart brengen op zijn perkament. Eerst en vooral wordt het bord in het midden van de tafel gelegd en afhankelijk van het aantal spelers worden er hier ook enkele velden bedenkt met junglegebieden. Speel je met 2 spelers, dan is het enkel dit veld. 2 of 3, dan is het dit veld. En speel je met 4 spelers, dan wordt dit veld er ook bij genomen. Zoals je kan zien zijn onze tegels met de verschillende terreinen hier op de desbetreffende plaats al neergelegd met de benevelde zijde naar boven. Daarna worden de vermoedenskaarten geschud. Dat zijn deze grote kaarten. We gaan die even schudden en elke speler ontvangt er 4. Van deze 4 kaarten kiest de speler er 2. Bijvoorbeeld deze 2. En de andere 2 die gaan gedekt terug in de doos en die doen dit spelletje niet mee. Die vermoedenskaarten zijn eigenlijk een soort opdrachtkaarten die je moet gebruiken om je perkament op een bepaalde manier te vullen. En de uitleg van al deze kaarten staat zeer uitvoerig in het regelboek beschreven. Dan gaan we onze schetskaarten erbij nemen. En let wel op, in functie van het aantal spelers moeten we daar wel kaarten eventueel uit verwijderen. Speel je met 2 spelers, moeten er een paar uit. Speel je met 3, moeten er nog meer uit. En speel je met 4, dan mag je het volledige dek gebruiken. Deze vormen dan een trekstapel en daarvan nemen we 5 kaarten die we openleggen en dit noemen we dan de vitrine. Daarnaast krijgt elke speler ook nog een karakterkaart, een bijhorende meeple en 3 claimmarkers die we zo op ons schetsbord of op ons perkamentbord zullen plaatsen. Let wel op, ons perkamentbord moeten we zo plaatsen dat het dezelfde oriëntatie heeft als ons eiland. Dus hier zien we de zee en het strand en dat heb ik hier ook zo geplaatst. Ik wil er ook op wijzen dat deze kaarten recto verso zijn. Dus je ziet hier de gewone versie en hier de gespecialiseerde versie met de sextant. Deze speciale versie of deze gespecialiseerde versie zorgt er enkel voor dat je nog extra punten kan scoren op het einde van het spel. Dus hier zie je een kort overzicht hoe de puntentelling gebeurt op het einde van het spel. En deze laatste stap die mankeert bij de gewone versie. Dan geven we de startspelerfiche aan een willekeurige speler en dan zijn we klaar om het spelletje te beginnen. Een beurt is opgedeeld in 2 halve dagen. Per halve dag mag je dezelfde fases doorlopen. Je mag bewegen, dat is optioneel. Je moet verplicht een van de schetskaarten kiezen en daarna mag je ofwel in kaart brengen ofwel claimen. Deze 2 laatste die zijn ook optioneel. Behalve tijdens de eerste beurt, dan is je volledige beweging gewoon hier op het strand arriveren. Dus dat is al mijn eerste fase. De tweede fase die is verplicht, dat is een schetskaart kiezen. Laten we bijvoorbeeld deze kaart kiezen. Ik ga dan in de derde fase in kaart brengen. Dus ik leg deze schetskaart zo op mijn perkament en dan ga ik deze tegels, deze benevelde tegels, zo plaatsen overeenkomstig. Ziezo, dat zou dan het einde betekenen van mijn eerste halve dag. Mijn tweede halve dag, ik ga bewegen, ziezo. Maar als ik op een steppentegel stap, dan mag ik nog eens bewegen. Dat is optioneel, ik mag dat doen, ik hoef dat niet te doen. Ik kan er dan voor kiezen om naar het junglegebied te gaan, of ik kan er bijvoorbeeld voor kiezen om naar dit andere steppengebied te gaan. Ik ga ervoor kiezen om naar hier te gaan en ik ga dan opnieuw in kaart brengen. Ik kies deze kaart en zoals je ziet stemt deze mooi overeen, dus deze zal mij hopelijk op het einde van het spel punten opleveren. Ik leg deze op die manier, ziezo.
En wat gebeurt er dan? Wel, deze tegel is eigenlijk al bevestigd, dus daar gebeurt niets mee. Hier komt nog eens een steppentegel op en van het ogenblik dat er 2 keer dezelfde tegel wordt gespeeld, dan wordt die bevestigd. Met andere woorden, ik draai die gewoonweg om. Ziezo, dat is dan het einde van mijn beurt en dan is het aan de volgende speler. Op het einde van mijn beurt zullen hier de vitrinekaarten ook aangevuld worden. Je moet ervoor zorgen bij het plaatsen van die tegels dat deze orthogonaal 1 plaatsje van jou verwijderd mogen zijn. Dus boven, onder, links en rechts. Je mag ook niet diagonaal bewegen of diagonaal je schetskaarten plaatsen. Als je wilt bewegen, mag je slechts altijd één stapje bewegen, tenzij dit op een steppentegel is. Dan mag je natuurlijk gebruik maken van die vaardigheid en verder stappen. Ziezo, we zijn nu iets verder in ons 4-spelerspelletje en ik heb hier mijn perkament ook al een beetje kunnen aanvullen. En we gaan nu even bespreken wat de verschillende tegels eigenlijk doen. Dus zoals gezegd, als ik beweeg en ik beweeg op een steppentegel, dan mag ik nog eens bewegen. Dus ik beweeg bijvoorbeeld naar de andere steppentegel en dan zal die ook activeren, mag ik nog eens een stapje zetten. Ik kom nu op een tegel terecht waar een andere meeple ligt en dat is volledig toegestaan. Vooraleer ik nu een schetskaart zou nemen, mag ik, wegens het lagune-effect, een van de kaarten hier onderaan de trekstapel plaatsen en een nieuwe nemen. Ik ga bijvoorbeeld zeggen, oké, deze kaart die gaat me weinig helpen. Ik leg die onderaan de trekstapel. Zie je zo. En de bovenste kaart die komt dan in de vitrine te liggen. Ik kan dan bijvoorbeeld deze kaart kiezen om dan het watergebied te bevestigen. En dat zou dan al 1 halve dag zijn. Voor mijn tweede halve dag ga ik bijvoorbeeld naar het berggebied. Ziezo. En wat betekent een berggebied? Wel, ik mag eigenlijk dan in kaart brengen, maar 1 zetje verder. Ik kan dan bijvoorbeeld tot dit gebied, dit gebied, dit gebied en dit gebied geraken. Dus als ik mijn schets zou leggen, dan mag ik bijvoorbeeld dit gebergte hier leggen. Dus 1, 2 verder, 1, 2 verder. En de helft van die kaart die moet in het gebied liggen waar mijn meeple kan kijken. Dus in het geval van eender welke andere tegel is dat 1 verder. In het geval van een gebergte is dat 2 verder. Dus nogmaals, de helft van de schetskaart die moet ik kunnen zien. Mocht ik er nu voor gekozen hebben om niet naar het gebergte te gaan, maar om hier naar de jungle te gaan, dan mag ik zelfs niets in kaart brengen en is het enige wat ik kan doen: claimen. Wat is claimen nu precies? Wel, laten we veronderstellen dat ik daar juist zelfs niet bewoog, dat ik bij onze bevriende meeple bleef staan en mijn andere halve dag ging opofferen om te kunnen claimen. Dan, de beweging is optioneel, dus dat hoef ik niet te doen. Toen lag deze bergkaart er nog. Ik ga deze toch nemen, want het nemen van een kaart, dat is verplicht. En dan ga ik niet in kaart brengen, maar ga ik claimen. Ik ga dan een van mijn claimmarkers hier leggen, op de tegel waar mijn meeple zich bevindt. En dan is die volledige regio geclaimd. Dus de tegels moeten allemaal van dezelfde soort zijn en een andere speler mag het gebied nog niet geclaimd hebben. We moeten ook in het oog houden dat ik slechts 3 keer kan claimen, want ik heb slechts 3 markers. En ik mag geen 2 regio's van hetzelfde type claimen. Met andere woorden, ik heb deze waterregio nu geclaimd. Ik mag straks geen andere waterregio opnieuw claimen. Het kan ook zijn dat tijdens het spel dat er hier water komt te liggen, dat een andere speler dat gebied claimt en dat deze dan verbonden worden. Dit is dan één groot gebied met 2 claimmarkers. Deze zullen op het einde van het spel niets opbrengen voor beide spelers, want deze markers zullen verwijderd worden uit het spel. De kaart die ik genomen heb bij het claimen, die gaat gewoonweg uit het spel. Ziezo. De eindfase van het spel kan op
3 manieren getriggerd worden. Eerst en vooral wanneer alle tegels op het eiland op hun bevestigde zijde liggen. Let wel op, het kan bijvoorbeeld zijn dat we deze situatie hebben. Dus een bosgebied dat rond een hoek zit. Dit gebied kan dan niet meer geclaimd worden, kan dan niet meer bevestigd worden of in kaart gebracht. En dan wordt het einde van het spel ook getriggerd. Wanneer wordt het spel of wordt de eindfase nog ingezet? Wanneer de schetskaarten op zijn. Dit is zowel de trekstapel als de vitrine. De eindfase wordt ook ingezet als alle velden op iemand zijn perkament is bedekt. Dan wordt de ronde nog afgespeeld tot wanneer men aan de eerste speler komt en dan worden de punten geteld. Vooraleer we aan de puntentelling gaan beginnen, worden alle eventueel benevelde tegels van het eiland weggenomen. Deze tellen niet mee voor de eindscore. Als er 2 markeerders van verschillende spelers op dezelfde regio staan, worden deze ook uit het spel verwijderd. En daarna gaan we de punten tellen. We krijgen 2 punten per overeenkomstige tegel van ons perkament ten opzichte van het eiland. We krijgen min 1 punt per leeg veld op ons perkament. We krijgen dan de punten van onze vermoedenskaarten. En dan krijgen we 2 punten per tegel van onze geclaimde regio's. De speler die de meeste punten heeft, is de beste cartograaf en die wint het spel. In het geval van een gelijkstand wint de speler die de meeste punten heeft vergaard voor de waarheidsgetrouwheid van zijn perkament ten opzichte van het eiland. Is het dan nog steeds gelijkspel, dan zullen de spelers de overwinning delen. En als je de expertmodus speelt, dan zal elke correcte rij en kolom je nog extra 3 punten opleveren. Je kan het spel ook alleen spelen. Dan speel je tegen een virtuele andere speler en dan zal je gebruik maken van deze vierkante kaarten. Hierop zien we bepaalde coördinaten staan. Als we kijken op de achterzijde, dan zien we wat we per gebied moeten doen. Dus op gebied 1 zetten we een berg en gebied 2 zullen we bevestigen of we zullen daar een steppentegel leggen. De setup die moet je lichtjes wijzigen. Ook het spelverloop is lichtjes anders, maar de hoofdbrok van de solo-modus, dat zijn deze vierkante kaarten, de zogenaamde automa-kaarten. Ziezo, dit was onze speluitleg van Maps of Mystera. Als je graag deze soort content ziet, vergeet dan niet om deze video te liken of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.